waarom ben je gaan dansen? Ik vond dansen vroeger altijd erg leuk en toen ben ik dus een keer bij de peeldancers gaan kijken. En een lesje meegedanst en ja, dat bleek dus toch heel leuk te zijn en toen ben ik eigenlijk altijd blijven dansen. Dus, ja. En hoe oud was je toen? Ik denk dat ik een jaar of 6 was. Toen dus 11 jaar al? Ja, dat was al 11 jaar. En heb je dan ook andere sporten gedaan of altijd alleen gedanst? Ja, ik heb ooit korfbal gedaan in IJsselstein bij de peelkorren. Dat was ook wel leuk, maar ik was toen 5 avonden in de week aan het sporten. Dus heeft mama op een gegeven moment gezegd van ja, het is of dansen of korfbal, kies maar. Ja, en aangezien ik toen al solo mocht dansen, toen hebben we toch voor dansen gekozen. En jouw zus Lindsay danst ook? Ja, mijn zusje Lindsay danst ook. Bij de peeldancers nog. Ook een solo, dus ja, we zitten wel heel erg in de familie en we zijn allebei wel gedreven. Sandra, heb je zelf ook gedanst? Ja, dat heb ik ook gedaan. Ja. Vroeger bij de carnavalsvereniging was dat toen nog. Toen waren dat eigenlijk nog geen wedstrijden. Toen was dat gewoon 3 maanden voor de carnaval begon je met een dansje. En dat voerde je uit met de carnaval, met de bonte avond. Dus het zit wel in de familie? Ja, zeker. Ja, ik heb het altijd met veel plezier gedaan. En nichtjes van mij hebben het altijd gedaan en doen het nog. Ja. Mijn andere dochter danst ook, dus een dansfamilie. Ja, en komt je vader Harry altijd kijken? Ja, papa komt regelmatig wel eens kijken. Bij het NK of bij een eigen danstoernooi of zo, bij de speciale gelegenheden. Niet elk toernooi, maar ik vind het wel leuk dat hij er af en toe wel eens is. En je hebt ook met je opa wel eens op het podium gestaan? Ja, vroeger met carnaval. Vertel. Mijn eerste jaar dat ik solo danste, toen heb ik mijn solo gedaan. En opa die is ooit prins geweest, dus die zit nog in die raad daar. Doet heel veel met de carnaval. En die stond naast het podium en toen riepen ze om me van ja, jouw opa die staat hier achter de coulissen, dus roep maar eens op het podium. Dus ik opa geroepen. En toen moesten we samen wat gaan dansen. Dat was wel grappig. Vandaag zet de club de kampioen in het zonnetje. Hoe voelt dat? Ja, dat is wel heel leuk. En vooral dat er ook wat echt iets georganiseerd is. Iedereen krijgt een medaille. En voor de Europese kampioenen Monique dan, daar hebben ze een shirt voor gemaakt. En ja, dat is wel een leuke manier van afsluiten van het jaar. Wat is Kimberly voor een persoon? Kimberly is een heel lief persoon. Heeft veel doorzettingsvermogen. Heeft ook wel haar echte karakteristieke eigenschappen dat je denkt, nou is wel een keer genoeg geweest. Maar ze is over het algemeen echt een heel lief persoon die graag iedereen gewoon als te vriend wil houden en die graag erkenning wil van anderen. Wat zijn Kimberly's sterke punten? Ik denk dat haar sterkste punt vooral is dat ze echt heel veel doorzettingsvermogen heeft. Haar doorzettingsvermogen. Ja, ze is ontzettend gedreven en ja, ze gaat volop in het dansen op. Ze geniet gewoon van top tot teen en dat maakt ook dat de mensen die naar haar kijken gewoon volop genieten van haar. Zij is iemand die als zij een doel voor zichzelf stelt ook heel graag en er alles aan doet om dat te bereiken. En dat zij dan ook alles opzij kan zetten om dat te kunnen bereiken. En wat ik heel knap vind, 9 van de 10 keer ook lukt om dat te bereiken. En wat is er zo leuk aan dansen? Ja, die vraag krijg ik heel vaak. Ja, weet niet, het is gewoon een soort verslaving, denk ik. Gewoon de trainingen en als er dan bijvoorbeeld een toernooi dat het dan heel goed gaat, want je traint een heel jaar voor 1 dansje in principe. En als het dan goed gaat, dan krijg je daar ook wel voldoening van en dan krijg je daar gewoon een goed gevoel over. En ja, je hebt dansvriendinnetjes daar, dus je ziet iedereen en het is gewoon heel gezellig. En in welke klasse dans je nu?
In de hoofdsportklasse. Dat is de leeftijd boven de 16 jaar, alles daarboven. En de hoogste, hoger dan dat kun je niet dansen, zeg maar, qua klasse. En waarom ben je in Nistelrode gaan dansen? Nou, weet je, dat is gewoon een hele goede dansvereniging. En sinds kleins af aan dat ik dan solo danste, zaten daar ook al solisten bij. En dat zijn dan van kleins af aan al mijn dansvriendinnetjes. Dus ja, weet ik niet. Met hen hebben we gewoon een goede band. En ik zit nou met hen in de groep, dus dat is wel, het is gewoon heel gezellig. En ze presteren goed, dus dat is heel leuk. Vind je het jammer dat ze niet meer in IJsselstein danst? Van de ene kant wel, want het is toch hier in het dorp. Dus het is van de ene kant een stuk gemakkelijker. Haar zusje danst hier in IJsselstein, dus daar zit je gewoon bij één vereniging. En dat is natuurlijk met alles gewoon een stuk gemakkelijker. Ik ben zelf voorzitter geweest van die vereniging, dus het draagt wel een warm hart toe. Maar toen haar groepje stopte en zij toch eigenlijk in eerste instantie een andere weg in wilde slaan, kon ze het schaardendansen eigenlijk niet missen. Dus heeft ze toch besloten om toch wel voor het schaardendans te gaan. En aangezien haar groepje gestopt was, wilde ze toch graag bij vriendinnen dansen. En dan het liefst natuurlijk die heel erg prestatiegericht zijn, wat zij zelf ook is. Dus dat was eigenlijk voor haar maar één keuze en dat was bij de Dancing Kids in Nistelrode. Ja, natuurlijk is het jammer, maar wij vonden het een kans die ze aan moest grijpen. En ze heeft hier gewoon meer uitdaging als die wij haar konden bieden. Vind je het wel jammer dat je niet meer bij de peeldancers zit? Ja, dat wel hoor. Mijn echte vriendinnetjes zitten natuurlijk nog bij de peeldancers. Dat is wel jammer, maar die zie je natuurlijk in het weekend nog wel. En het is wel jammer, maar ik vind het hier ook wel heel leuk en ik heb ook al mijn plekje gevonden hier, denk ik. En hoeveel uur dans je in de week? Met elke groep en elke solo dans ik 2 uur in de week. Dus in totaal zit ik op ongeveer 8 uur in de week dans ik dan. En dan daarnaast dans ik nog ook bij het kunstencentrum in Venray. En hoeveel uur dans je daar nog? Daar dans ik nog 2 uur in de week. En hoe valt dat te combineren met school? Ja, nou, het is wel druk, maar het is te doen. Want je hebt dit jaar eindexamen. Ja, ik zit in voor 5 dit jaar en ik heb eindexamen inderdaad. Maar het is nog allemaal te doen en ik denk dat ik het ook wel ga redden. Waarop kan Kimberly zich nog verbeteren? Om niet te veel te eisen van haarzelf, denk ik. Om de zenuw en de spanning die je voor de wedstrijd hebt, om die toch om te zetten in prestatie. En dat is heel moeilijk. Want dat heb je niet altijd zelf in de hand. Ik denk dat haar sterkste punt het doorzettingsvermogen ook haar zwaktepunt is. Omdat zij ook wel heel erg graag wil dat iedereen het goed vindt. En dit is nou eenmaal een jurysport. En dan kan je het niet voor iedereen goed doen. Want er zijn gewoon altijd mensen die zeggen, ik vond het niet goed. En dat vindt zij ook heel erg moeilijk. En dan blijft zij zich inzetten en doorzetten om toch die erkenning bij die mensen te halen. Verbazingwekkend lukt dat dan ook soms nog. Maar ik denk wel dat het ook iets is wat haar zwaktepunt is. Maar ja, het is een beetje geven en nemen met elkaar. Wat is je hoogtepunt? Mijn hoogtepunt is denk ik toch wel dit jaar sinds dat ik bij de Dancing Kids zit. Ik ben dit jaar 4 keer Nederlands kampioen geworden, dus dat was wel echt heel vet. Alle dansen dat ik deed, daar hebben we mee gewonnen. En dan zijn we ook nog afgelopen week op het EK ook nog tweede geworden. Dus dat was wel helemaal vet. Dus daar ben je wel tevreden over? Ja, super blij geworden. Wat vind je van haar prestaties? Ik denk dat ze het dit jaar heel erg goed gedaan heeft. Want ze heeft een moeilijke start gehad. Ze heeft veel tegenslagen gehad. Zeker met haar solo.
En ze is toch iedere keer weer verder gegaan, iedere keer weer opnieuw begonnen met toch weer door te gaan, toch weer in te zetten om toch dat resultaat te halen wat ze graag wilde halen. En dat is toch gelukt aan het einde. En daar is ze ook echt zelf heel trots op. En daar ben ik ook heel trots op. En daar mag ze ook echt trots op zijn. Want het was toch een onbekend gebied voor haar. En ze heeft toch een mooie prestatie geleverd. Ja, ik ben ontzettend trots op haar. Wat zij al allemaal bereikt heeft, dat doe ik haar niet na. Ben je ook een ontzettend trotse moeder als je haar ziet dansen? Natuurlijk. Ik denk dat elke moeder dat wel is op haar eigen kind. Ik vind het heel mooi om haar te zien dansen. En vooral als ze ervan geniet, dan vind ik het pas echt leuk. Je wil toch dat ze plezier hebben in hun hobby of in hun ding wat ze graag willen doen. En als dat dan is, dan vind ik het helemaal geweldig. Ja, dan ben ik wel heel trots als ze het goed doet. Ja. Zo te zien leef je voor je sport. Wat zijn je toekomstplannen? Het zou leuk zijn om nog een keer met de groep of solo Europees kampioen te worden. Want dit jaar zouden we dan vice-Europees scoren en dat is ook wel heel gaaf. Maar het zou toch wel kicken zijn om Europees kampioen te worden. Gewoon het nummer 1 van Europa zijn. Dus ik hoop dat dat nog ooit een keer van komt.